Zijn er nu nog dingen of die je in de toekomst graag zou willen gaan doen met het straatvoetbal? Nou ja, ik zou straatvoetbal en straatvoetballers een groter platform willen bieden. Ik zou bijvoorbeeld de toernooien van vroeger, waar ik altijd aan deelnam, wanneer ik de tijd ervoor had, die zou ik weer willen organiseren of nog beter willen organiseren. En ik zou eigenlijk meer de cultuur van straatvoetbal, zaalvoetbal laten integreren met het veldvoetbal. Dat zijn de dingen die ik graag zou willen voor het straatvoetbal en voor de straatvoetballers. Dat er meer respect komt voor straat, zaalvoetbal. En dan heb je het vooral over de technieken die daar worden toegepast. Ja. Want ik denk niet in hokjes, ik denk meer vanuit techniek dan vanuit straat, zaal, zand, strand, wat dan ook. Dat is mijn goal, dat is mijn drive. Dus echt de techniek op een hoger niveau. Ja, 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 dus die balans. Ik zie ook wel soms op straat dat jongens, meisjes, dat ze misschien het niet op de juiste manier doen. Copycats of weet je, verkeerd gekopieerd, slecht gejat. Mm-hmm. En daarom weet ik dat het nodig is om mijn werk voor te zetten om ze te kneden, om ze die instrumenten te geven, die tools van hoe kan je redden, ook op een ander niveau. Of het nou straatzaal of wat dan ook is. Want zeker in de zaal heb je gezien dat de zaal veel attractiever is geworden door die jongens van de straat. En nu moeten we nog een treetje hoger. En dat is ook wel de moeilijkste tree, want dat zijn ja, mensen die meer denken vanuit productevaluatie en de commercie. Mm-hmm. En minder kijken naar het proces. En ook vaak niet de know-how hebben om die transformatie van oké, dit is een hele talentvolle voetballer met gebruiksaanwijzingen. Hoe kan ik het eruit halen? Ja. Dus dat zijn de dingen waar ik mij hard voor wil maken. En de komende tijd gaan we dat met Tof ook doen.